Hallo heidenen. Mijn naam is Willy Brod en ik kom jullie bekeren. Huh? Wat moet je? Ik breng het enige ware geloof. Namelijk het geloof in God en zijn zoon Jezus Christus. Wij hebben genoeg goden, toch, Tjalk? Donor, de god van de donder. Freya, de god van de liefde. Maar kennen jullie de god die de wereld heeft geschapen? Wodan, daar ben ik al fan van. Onze goden, die houden tenminste van een beetje actie. Als jullie je niet bekeren tot het christendom, dan ziet de toekomst er slecht voor jullie uit. Als ik iets over de toekomst wil weten, dan slacht ik een dier en kijk ik in de hersenen. Maar dan gaan jullie niet naar de hemel. Wat moet ik in de hemel? Doe mij maar een weekendje naar de hei. Hmm. Hoe kan ik ze nou toch bekeren? Dat kan toch anders, man. Dat kan toch anders, man. Helpt de geschiedenis vooruit, omdat het altijd anders kan. Altijd anders kan. Hallo Friezen en hallo Willy Brod in het jaar 690. Wat is het probleem? Nou, zij willen zich niet bekeren tot het christendom. Wij hebben onze eigen goden. Die werden veel spannender. Ik zie een fanatieke geloofsverspreider die stuk loopt op een paar koppige heidenen. Dat kan toch anders? Deze Friezen zien er misschien gevaarlijk uit, maar ze zijn niet heel slim. Oh? Dus hou het simpel als je over Jezus vertelt en pak ze in met wat zilveren boeken en wat christelijk spektakel. Oh! En vergeet ook zelf niet om een ander pakje aan te trekken, want met wat glamour en show bekeer je iedereen tot het christendom. Maar wat is er mis met onze natuurgoden? Helaas, mijn tijd is voorbij. Ik moet er weer vandoor, want er is altijd wel ergens iets mis met die geschiedenisdag. Willy Brod, veel succes en Friezen. Niet kniezen, maar luisteren naar ome Willy. Dikke doei. Helpt de geschiedenis vooruit, omdat het altijd anders kan. Glamour en show. Wat bedoelt hij daarmee? Het christelijk geloof is het ware geloof, dus kom erbij, kom erbij, kom erbij jij. Kom er lekker bij, mevrouw. Ik kan dit niet langer verdragen. Laten we ons maar bekeren, Tjalk. Dan zijn we er van af. Ik geloof, mevrouw. Ik geloof, mevrouw. Ik